Mijn naam is Leon van Nuenen. Ik ben algemeen directeur van dit bedrijf, Control Media. We zijn gespecialiseerd in het gezamenlijk drukken van orders die via het web geplaatst worden. Dat zijn leaflets, folders, genietenbrochures en geleidenbrochures. Wij krijgen heel veel verschillende orders binnen en die gaan we in combinatie produceren. Wij werken op een markt die gewend is om vandaag te bestellen en morgen in huis te hebben, of eventueel 2 dagen later. Dus het gaat heel snel. Dus betrouwbaarheid is bij ons belangrijk, dat we ook altijd kunnen voldoen aan die vraag. Uiteindelijk, wij zijn een commerciële drukkerij. Ik hou van innoveren, ik hou van vooruitstrevende dingen. En heb altijd partijen nodig die naar willen luisteren en die bereid zijn om daarin mee te gaan. Bij de zoektocht naar een nieuwe drukpers was ik op zoek naar een 10 kleuren machine. Als je de markt op dit moment bekijkt in het drukkerslandschap, dan heb je de keuze uit een Heidelberg, een KBA en een Komori. Wij hebben al jarenlang ervaring met de Heidelberg persen. En ik wil toch eens een keer proberen hoe het is om met een ander merk om te gaan. En wat mij altijd getriggerd heeft als sterke punt van Komori, dat de onderhoudskosten laag waren. De machine hoge uptime heeft. En uiteindelijk, toen we weer een nieuwe machine nodig hebben, zijn we het verder gaan onderzoeken. Waarom hebben we gekozen voor de Komori G14 machine? Komori heeft eigenlijk in het segment van 8 kleuren twee typen machines. We hebben gekozen voor deze machine omdat het net een formaatje groter kan draaien. Maar wij draaien 7 dagen in de week, 24 uur per dag. Dus ik ben wel op zoek naar een machine die er staat. En waar ik van nou, die gaat het hier al 7, 8 jaar volhouden voordat die buiten gaat. Ik denk dat ik vooral op zoek was naar een machine die de output van de andere machines kon evenaren. Ik denk dat dat de eerste taakstelling is. Waarin de markt heel veel twijfel is of dat kan met deze machine. Maar voorlopig ziet het er goed uit. De machine draait prima. Net zo snel als de andere persen. Waarom zouden mijn collega's ook kunnen kiezen voor een Komori machine? Ik denk uiteindelijk, in de drukkerijwereld is altijd wel een zeer competitieve markt. Ik denk dat ze de keuze zouden kunnen maken als ze een goede berekening maken wat de kostprijs van het product wordt. En de machine heeft daar wel een belangrijke invloed op. En dat is een van de sterke punten van Komori, denk ik, om een kostprijs per afdruk te kunnen genereren die lager is dan de concurrenten. Wat echt doorslag gaf met Komori, dat we een samenwerking kunnen opzetten en dat wij kunnen aangeven wat er verbeterd moet worden in de machine om tot een hoog mogelijke output te komen. In mijn geval zie ik Komori als een partner, omdat de communicatie om dingen te verbeteren echt van beide kanten komt. Ik heb zelf een aantal contactpersonen die ik niet heel vaak wil lastigvallen, maar als ik ze bel, nemen ze ook gelijk telefoon op. En dat is in deze tijd wel best bijzonder. Of ze bellen binnen een kwartiertje terug, dat is ook wel lekker. Ze bellen mezelf ook op van luister, wij zien een stukje performance wat lager is. Dan zien we, dat is een drukker die nog eigenlijk wat instructie tekort komt. Dan sturen ze zelf weer zijn deur op ons af. Die gaat met die drukker aan de slag en probeert hem bij te brengen wat hij nog moet leren. En zo werk ik heel erg samen. Dus echt puur bezig met z'n allen om die machine optimaal te laten functioneren. Je hebt echt gevoel dat je serieus genomen wordt op alle gebieden. Komori. Count on us.